Dan krijgen we de markt in mei, traditioneel op de diverse markten in Zutphen. Maar ook waar Zutphen sterk om is geworden, de grafische industrie. Hoe is die papierindustrie hier tot stand gekomen? En Fête de Limousine, ik moet hier nog een accentie complex opzetten. Daar ontbreekt het dakje. Maar ik heb dat bewust even gedaan, dat moet er nog op. Ja, hier zijn we heel blij mee. Het logo van Zoom in op Zutphen staat er bescheiden op. Dat staat er, dat mag je zeggen, bescheiden op. Desalniettemin, het ontbreekt natuurlijk niet. Het had groter gekund, maar primair vind ik het van belang dat mensen welkom worden geheten. En de drie hoofdevenementen die er nu aan gaan komen, dat is de essentie van het bord. Welkom in Zutphen. Zoom in op Zutphen. En dit is ontspanning wat u nu... Dit is leuk. Dit is... Dat is mijn trots, hè? Hoe het binnenwerk eruit ziet. Dat is het 's avonds de ontspanning en in de weekenden om niet alleen te rijden, maar ook zorgen dat het spul rijdend blijft. En dan krijg je dus dat je op een gegeven moment ook motorisch de boel moet gaan onderhouden. Nou, dan moet je eens even komen kijken. Dat vinden we erg leuk. Mevrouw, u bent ook blij met de hobby? Ja, ik vind het helemaal fantastisch. Als ik dit geluid hoor, dan sta ik gelijk in de startblokken. Weliswaar niet in deze outfit. Nee, en hij ook niet, maar dan is het echt vrij. Hoe ziet u er dan uit? Gewoon lekker in mijn spijkerbroek en mijn haar in de wind. En dan mag het allemaal los. Ook Willem. Ik geloof dat die man nu iets kan halen, maar weet u wat hij gaat doen? Ja, waarschijnlijk zullen we wel jij het uitlichten en ik het oude petje opgaan. Dan dragen we gewoon een petje en dan gaan Kijk, we ervoor. Zo lijkt het aan de bovenkant, lijkt het er meer op. <笑>那么希望经过我的介绍呢，大家对荷兰这个小小的国家的方方面面啊，都有了更多的了解。 工作的支持和合作，那么我希望大家也给我们的司机先生呢一点感谢的掌声啊！好，这是一个朋友，哎。Ochtend in Zeeland, een dorp aan een duinrand. Een klein hotel, door groen omgeven. Ochtend in Zeeland, de zon van de zeekant ontvouwt een dag van lokend leven. Alleen voor ons beiden, een spoor in het duinzand, een stukje grond in groen. Een plan.